Welke invloed heeft muziek luisteren op je humeur? Welke invloed heeft muziek luisteren op je humeur? Wist je dat mentale ziektes en zelfs bepaalde fysieke ziektes kan bestrijden met de kracht van muziek? Het maakt niet uit welk genre muziek. Alle genres kunnen helpen. Muziek helpt je te ontspannen, het neemt je zorgen weg, doet je dansen en vanuit volle borst zingen. Het bepaalt wie je bent en doet je verleden vergeten. Muziek luisteren heeft een grotere invloed op ons dan we denken. Het kan je humeur helemaal doen omslaan en van een grijze dag een kleurrijke dag maken. Muziek luisteren en je humeur. Velen van ons zijn zich bewust van het positieve effect dat we ervaren wanneer we muziek luisteren. Zelfs ten tijde van de filosofen werd er al gezongen om stress te doen verdwijnen. Bepaalde liederen of hymnes worden in de oorlog gebruikt om de moed en het vertrouwen van soldaten te verhogen. Ook tijdens sportevenementen wordt er muziek gespeeld om de moraal van het publiek op te krikken. Hetzelfde gebeurt op scholen, kinderen leren nummers en het alfabet door middel van liedjes. In winkels wordt muziek gespeeld om mensen aan te zetten om meer te kopen en in restaurants staat muziek op om mensen meer te doen eten. De muziek in de wachtzaal van de tandarts laat je beter voelen en de muziek die je hoort in de lift zorgt ervoor dat je niet gaat vervelen. Al deze dingen tonen aan dat muziek ons humeur beïnvloedt. Het maakt ons daarnaast ook zelfverzekerd en minder bang. De muziekstijl maakt niet uit, iedereen heeft zijn eigen smaak qua muziek, maar er zijn bepaalde universele liederen die een beduidend effect hebben op ons humeur. De liederen die je moeder voor je zong terwijl je in de baarmoeder zat, de liedjes die je hoorde als baby en de liedjes die je associeert met een leuke herinnering zijn allemaal liedjes die je als aangenaam ervaart. Sommige liedjes of muziekstukken hebben een kalmerend effect op ons. Ze nemen de angst, stress en zorgen van ons weg. We hebben het niet alleen over klassieke muziek of meditatiemuziek, ook R&B of andere muziekgenres kunnen dit effect op ons uitoefenen. Sommige geluiden kunnen onze negatieve emoties en gevoelens verdrijven. Er zijn bepaalde ritmes die meer ideaal zijn voor ontspanning, maar in feite kan elke stijl gebruikt worden als therapie. Aangezien muziek ons humeur beïnvloedt, kan je het overal en altijd inzetten. Voor sommigen zal snelle muziek beter werken dan trage nummers, en voor anderen net omgekeerd. Muziek, concentratie en slaap. In scholen wordt muziek actief ingezet om onder meer kleuren, dierennamen en landen aan te leren aan kinderen. Door gebruik te maken van muziek en liedjes kan je dingen namelijk gemakkelijk herinneren en het is daarbij ook leuker om op zo'n manier dingen aan te leren. Sommige geluiden kunnen patiënten ook helpen bij ziektes als kanker en multiple sclerose. En ze kunnen ook helpen bij het herstel na een operatie, ongeval etc. Wanneer mensen depressief en triest zijn, is het moeilijker om pijn te verdragen. Muziek kan voor hen een verlichtende factor zijn in de moeilijke tijd die ze doormaken. Ook zal je gemakkelijker in slaap vallen en beter slapen door naar bepaalde liedjes te luisteren voor het slapen gaan. Maak daarom een afspeellijst aan met ontspannende muziek en luister ernaar als je in bed ligt.
Sluit je ogen en adem rustig in en uit terwijl je naar de muziek luistert, zodat je lichaam volledig kan ontspannen. De slaperigheid zal snel intreden en je slaapt als een roosje. Voor het ontwaken zijn er mensen die houden van rustige, kalme muziek om de dagelijkse stress nog even uit te stellen, terwijl anderen dan weer nood hebben aan uptempo muziek om in hun dagritme te komen. Kies wat het beste bij jou past. Als je slechtgezind, boos of geërgerd bent, is een beetje muziek precies wat je nodig hebt. Het verlaagt de hormonen die stress veroorzaken en vermeerdert de productie van hormonen die je gelukkig maken. Het is gewoon een kwestie van de nummers kiezen die voor jou werken. Ook al zweer je bij rock of elektronische muziek, toch is het aangeraden om af en toe te luisteren naar andere stijlen, zoals klassiek, jazz of blues, om je zenuwen en hartslag te kalmeren. Het effect van muziek luisteren op je brein, de geluiden waaraan je dag in dag uit wordt blootgesteld, beïnvloeden je brein. Wanneer je muziek hoort die je leuk vindt, zal je lichaam dopamine afgeven. Dit hormoon wordt ook afgescheiden wanneer je iets leuks doet. Als je een nummer hoort dat je leuk vindt, worden verschillende delen van je brein geactiveerd. Bepaalde liedjes wakkeren bijvoorbeeld het gebied dat verantwoordelijk is voor emotionele reacties aan, zoals de visuele cortex en de motorische cortex. Afhankelijk van het ritme van de muziek zullen de frontale cortex en de linker parietale kwab, evenals het rechter cerebellum, actiever zijn. Met tijd en herhaling kan muziek gebruikt worden om talen te leren en creativiteit te bevorderen. Neurologische aandoeningen zoals Alzheimer, Parkinson en autisme te behandelen. Bepaalde emotionele stoornissen zoals angst, verdriet, een laag zelfbeeld etc. Waar wacht je dus nog op? Zet je favoriete muziek op en geniet.